Maar om de bar zit een oorman. Die ken ik van een pet op zijn hollen. Die ken ik van een bus. Ja. Volkerwesseling. En drummers. Van alles wat, hè? Van alles wat. En van alles wat hebben we nou eigenlijk gecombineerd in één grote mooie cabaretvoorstelling. Vertel. Cruise. Jetter, wij nemen deze keer de mensen, het publiek mooi op cruise. Op een cruiseschip speelt het zich al. En meestal maakt je kennis met een kapitein. Die denkt dat er alle scheepstoutjes in de hand heeft. Maar er gaat onderwijs tijdens die cruise natuurlijk van alles mensen situaties verhoren. En dat is dus afwisseld met slagwerkspektakel. Nou, dat is natuurlijk wel weer een experiment om cabaret te combineren met slagwerk. Maar het is gewoon hartstikke vet. En er zijn twee passagiers die spelen nog mooi. Nou, die maakt ik van alles mooi, maar de kapitein. Ja, en dat alles zorgt het voor een mooie, jongvullende cabaretvoorstelling. Wat ik al zei, ik ken die van een oude streekbus als locatie. Maar dit keer ook weer of is het een andere locatie? Nou, er zijn wel weer andere locaties. Maar de bussen werden we echt onderwijs. En nu zitten we toch wel op het podium. Dat heb ik eigenlijk, mijn eigen voorstellingen nadien. Dus dit is voor mij de eerste keer dat wij op het podium spelen. En dat is dan wel heel mooi. En we hebben in de Schaal spelen 2 weken verlien. De première weer dat 9 april. En we maken Montejoen in het Rede Hinder van Wommels. Maar we spelen en de weken daarna, 30 april, in de 2 gemeenten van Jensum. Oké, bijzondere plaat. Ja, dat is machtig. Ja, het Rede Hinderhek, dat is een heel mooi knus bovenzeeltje. En in Wommels. En de 2 gemeenten, dat heeft natuurlijk ook wel wat. Ja, ik kan je voorstellen. Cabaret, zit er een verhaal in? Of bent het al die aparte stukjes? Ja, er zitten natuurlijk cabaret-sketches in. Want ja, dat maakt het een cabaretvoorstelling. Een cabaretvoorstelling. In de rol van de kapitein speel ik dan. En de redenlijn is inderdaad, ja, wij varen met het publiek maar op cruise. Wij zitten op zee en we gaan een paar bestemmingen om. Mooie, prachtige, geweldige land. Wat het is, dat had ik natuurlijk even als verrassing. En onderwijs gebeurt er van alles. En dat zorgt het voor het mooie verhaal eindje. En hilarisch, denk ik. Ja, meesten die wij hebben 9 april merkt, maar de première dat meesten die konden er aardig om laten. En daar doen we het voor natuurlijk. Wij willen meesten vermaaien. Schroef dit al jezelf? Ja, deze voorstelling heb ik zelf schreven. Wij zijn maar gelukkig een jonge groep. De slagwerkers ben jong, ongeveer like oud als mij. De spelers die mij door ben ik jong. En dat zorgt ervoor dat je mooi zien aan. Mooi denken, mooi verzinnen wat past in de voorstelling. Maar ik ben degene die de knopen terughaakt, zeg maar. Gewoon de baas. Ja, de baas, de kapitein op het schip. Hè? Oh, zo, ja, dat denk ik bij vaststelling die dan, cruise heet in dit geval. Goed jongen, onderwijs dus, de première is intussen geweest. Ja. Neem nog even de plakken west die steens is. Wij staan morgen om 8 uur staan wij in de Rede Hinder van Wommels. En daarom ben ik van Jalve samen. En 30 april, dus 2 weken, na Koningsdag, simpel zijn, staan we in de 2 gemeenten in Jensum. Ik om 8 uur, daarom ben ik om Jalve samen. En wat zeg ik, Jalve samen? Volkerwesseling en Tiet, dat klopt net. Het is jouw wachten. Ja, wacht. Meesten kunnen het al even vinden op www.volkertwesseling.nl. Dat moet ik nog even jaren. Het adres inderdaad. Volkertwesseling.nl voor meer informatie over deze voorstelling. Dit programma wordt ook herhaald op televisie. Snijdermorgens. Dus dan vervolgt die eerste aankondiging. Want die is nog niet tussen achter de reg. Ja. En dan kun je altijd nog 30 april even zien om naar deze prachtige voorstelling te gaan. Volkertwesseling.nl. Dankjewel jongen. Ja, jij Mac. Het is weer geweldig. Succes. Wij zullen de boel opbouwen. En volgende keer de drummers mee. Dan meisje er even een spektakel van. Ja, die slagwerkers die komen hier nog wel een keer. Dat beloof ik. Doe we. Volkertwesseling.